Dag allemaal, welkom. Mijn naam is Hanne, voor als je nieuw bent. Deze video zit echt weer vol schoonmaakmotivatie. Echt, we gaan zoveel gedaan krijgen. Kijk verder, we gaan er gewoon meteen aan beginnen. Dus ik begin met het schoonmaken van het sanitair beneden. Gewoon het gastentoilet, maar daar hoort dan ook bij dat ik in onze berging de pombak, de uitgietbak, even meeneem. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are the solution. Ik heb alles ingespreid met de Browse Allesreiniger. Dat is eigenlijk zo'n systeem van, je koopt verschillende zakjes en daar zit een poeder in en dat is uw reiniger. En dan moet je er warm water bij doen. Hè? Dus je doet dat poeder in de sprayfles, je doet er warm water bij en dan heb je uw reiniger. En dat was eigenlijk een pakket waar ook een glasreiniger in zat en een badkamerreiniger. Dus ik heb het volledige pakket, ik heb ze alle drie. Die glasreiniger heb ik nog nooit gebruikt. En dan wel de badkamerreiniger en de allesreiniger. Maar Maxim heeft de sprayfles waar de badkamerreiniger in zat leeggekapt om er zelf een mengsel met dreft en water in te doen. En die heeft dat eens meegenomen ergens naartoe voor iets te gaan kuisen of ik weet niet wat. De fles ziet er ook niet uit, het is helemaal vuil en vettig. Dus ik moet eigenlijk dat mengsel wat hij erin gedaan heeft weer wegdoen. Die fles eens goed schoonmaken, zodat ik er gewoon opnieuw mijn badkamerreiniger in kan maken. Hoe zonde van het geld ook. Maar ja, ik heb echt nog heel veel zakjes met de badkamerreiniger liggen, dus het is geen groot probleem. You are the solution. Everything I needed. Never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are the solution. Hier ben ik dan nu de sokken en de onderbroeken aan het wegleggen die we zojuist opgeplooid hebben. En zoals je kan zien was Jette ook weer van de partij. Ik had zo 3 van die drogerballetjes gekocht. Want de sokken en de onderbroeken en zo, die gooi ik gewoon allemaal bijeen in de droogkast voor te drogen. Dus ik had van die droogballetjes gekocht, van die wollen. En dat wist zij er toch weer uit te halen, hè, voor er te willen mee te gaan spelen. Maar het was niet echt spelen, maar dat kon je niet echt zien op camera. Maar ze probeerden dat zo uit elkaar te trekken. Ze probeerden het eigenlijk weer stuk te maken. En die kerstonderbroek die je juist in beeld zag, is eigenlijk een cadeau wat ik ooit aan Maxim heb gedaan. Gewoon voor te lachen bij de feestdagen. Maar heeft die nooit gedragen. En dit jaar dacht ik van, ik ga die nog eens boven halen. Misschien dat hij die toch wel eens gaat aandoen, maar nee. You are the solution. I just wanna look into your eyes. You know you make me feel like
En deze hoes is van mijn zijslaapkussen of zwangerschapskussen. Niet dat ik zwanger ben, maar als je niet slaapt met een zijslaapkussen, maar je slaapt wel op je zij, dan moet je dat echt eens proberen. Dat is een heel verschil. Dat ligt zo aangenaam. Stofvegen op de verdiepingen. En ik ga dat dit keer doen met de Pledge spray. Dat is ook een soort van allesreinigerspray, maar toch wel voornamelijk om stof te vegen en dat het dan niet in het rond gaat vliegen. Want meestal veeg ik stof met die Swiffer Duster en daarna ga ik er met een vochtige microvezeldoek overheen. Maar gewoon voor de afwisseling wou ik het nu zo eens doen met die Pledge. En ja, dat was eigenlijk ook wel fijn voor zo eens iets anders te doen, hè. I feel better on the weekend. Give my life a better meaning. Let me stay where I'm in phase. I feel better on the weekend. I feel better on the weekend. Give my life a better meaning. Let me stay where I'm in phase. I feel better on the weekend. Ik moet vaak zoveel spullen verplaatsen als ik iets wil afstoffen, hè. Dus dat is eigenlijk echt wel een doel voor mij voor 2023, om gewoon te ontspullen, gewoon dingen weg te doen die we beter weg kunnen doen. Gewoon minder spullen in huis, minder rommel, alles makkelijker af te vegen. Eigenlijk gewoon veel minimalistischer gaan doen. Lose control, get away. Lose control, no one ever may. Lose control, get away. I feel better on the weekend. Where I'm in phase. Better on the weekend. I feel better on the weekend. Give my life a better meaning. Let me stay where I'm in phase. I feel better on the weekend. I feel better. I feel better. I feel better. Nu ga ik de vloer op de verdiepingen nog poetsen en daarmee begin ik met te flipperen onder het bed en ook een beetje in de dressing onder de schoenen en zo. Daar ligt ook altijd keiveel stof. Maar ook hier moeten eerst weer, ik weet niet hoeveel sokken weggenomen worden voor in de was te gooien, voordat je de vloer kunt poetsen. En zo liggen er altijd overal wel weer spullen, hè, die er eigenlijk niet moeten liggen. En het ergste van al, het zijn mijn eigen sokken. We head for the sky, it's alright. Our wings wouldn't fly, it's alright. If we are crashing down again. Pieces of love, it's alright. Scattered in mud, it's alright. You're giving me a lie again. And tell me what you want, this time I won't take it to the heart. Cause I know we won't make it out. I've heard it all before. Yeah, tell me what you want, let me hear that I'm the only one. You know that we won't make it out. We've heard it all before. It's alright. It's alright.
dat dit de eerste keer is dat ik deze spraymop in de video gebruik. Ik zal er zelfs ook wat meer over vertellen. It's alright. It's alright. It's alright, so let's move on. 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 We head for the sky, it's alright. Our wings wouldn't fly, it's alright. If we are crashing down again, pieces of love, it's alright. Deze kamer wordt altijd zo rommelig. En ik ga hem heel snel opruimen, maar het is niet echt opruimen. Ik ga gewoon alles een beetje ordenen, dat je hier fatsoenlijk de vloer kunt poetsen. Maar we hebben dan al een kamer die volledig toegewijd is als rommelkamer. Maar deze kamer wordt, buiten dat ik hier mijn wasplooi en mijn wasrijkje heb, wordt deze kamer eigenlijk ook niet echt gebruikt. En hier staat een jassenkast. Dus ja, er wordt hier ook gewoon van alles neergezet. En ja, dit is ook zo'n rommelhoekje wat maar blijft bestaan. Real life. Oké, dan even terug naar die Weleda spraymop. Want ik heb wel al een van de video's gebruikt die ik in de Action had gekocht. Maar deze is van Weleda. En dat is toch wel een verschil. Als je daarmee sprayt, hoe dat die watermist eruit komt, dat wordt echt zo verneveld. Terwijl die van de Action gespritst en dat is echt zo water wat op je vloer valt. Wat eigenlijk ook goed is, hè? Dat maakt niet uit. Maar nu voor op de laminaat vind ik eigenlijk toch die van Weleda toch fijner om te gebruiken. Maar ik zal die ook gewoon linken in de beschrijving van de video. Want dat is eigenlijk sinds de vorige video dat ik linkjes plaats van producten die ik gebruik en die ik ook kan linken. Want gelijk die Browse Allesreiniger, ik denk niet dat ik dat op Amazon kan terugvinden of zo. Maar gelijk nu die Weleda dweilen die ik heb, die eigenlijk stuk voor stuk heel fijn in gebruik zijn, die staan wel te koop op Amazon, dus die link ik gewoon in de beschrijving. En andere linkjes gaat je daar ook kunnen vinden, dus neem gerust een kijkje. Scattered in mud, it's alright. You're giving me a lie again. And tell me what you want, this time I won't take it to the heart. Cause I know we won't make it out, I've heard it all before. Yeah, tell me what you want, let me hear that I'm the only one. You know that we won't make it out, we've heard it all before. It's alright. De rommelkamer. Alright.